Even nog kijken naar carnavalsmaandag. Ja, nog even wachten, Wiel. Niet zo snel. Nee? Nee, even wachten. Verzin dat wachten op het begin. Zeg eens gewoon wat 7. Ja, dat was 7. En dan nog... Nog een keer. Nog een keer het 7. Ja. Wat gingen we nu doen? Voor een kijken naar carnavals Mondig. maandag. Optocht. Foto's bonzen. Heel veel geschiedenis. Ja. Schoen. Geen optocht, hoe dat je naartoe kunt gewoon, maar je kunt waardig getuige zijn van een aantal optochten in het verleden. Heb je lekker hier in Brokske cultuur, carnavalscultuur hier in Broensum lekker voor vast. En dat begint ergens in de 30er jaren totdat het vorig jaar de laatste optocht hier wordt. Ik doe dat niet alleen, ik heb Nijmegen bij Wiel zitten. Wiel Russen daar. Willy, zeg eens het. Hoi. Ja, Rijn, ik vind het leuk om hier met te doen. Ik ben ook al stapjes gezet in de vastelavond, stadsprins geweest, president, paardendrager. Maar ook de historie onderzocht. En daar is ze ook aan metgedaan. In de tijd dat carnaval wat minder, dat ze 7 keer 11 jaar bestingen. En dat klopt niet, hè? Nee, er wordt eerst wat vervangen dat ze zelfs 2 jaar ouder zijn. Ja, Toen was dus al 39, hè. dat is geweldig. Toen was al 3 jaar bezig. Voordat ik mezelf voorstel, we hebben van alle kanten hebben we foto's en films gekregen. En daar zit genoeg getuigen van. We hebben ons echt verbaasd van welke kanten dat we dat toegezonden kregen. Ik ben overigens Rijn Klaus, Biefoto's Brunsum, maar ook oud stadsprins, oud president, oud erelid, wie carnavalsvereniging de Klotscup op een Langeberg. Daar ben ik nog altijd stolz op en dat soort in de film zou je dat zeker zien. Terwijl we nu aan het kijken zijn, nog weer een hele lange optocht. Dus wat ik schoon nu van deze reportage is, dat flits van hot naar haar, van oud naar nu. En zo is vastelavond. Vastelavond is een grote puzzel waar ze met van allerhande stukjes aan elkaar kunt leggen. Daar denk je geniet ervan. Geniet van alles wat er langs zit komen. Ja, het is overigens niet alleen zo dat we hele herkenbare films en foto's willen laten zien. Dat zit genoeg hè, met Parsifal. Maar je ziet natuurlijk ook films en foto's die zijn echt van vuur de kreeg. Ja, van de half 30er jaar, wat je nu ziet hier op de Oude Berg, dat is toch onvergetelijk hoogzoekheid. Ja, er gebeurde best wel dingen door 1939. Er waren de Jong van Houtmortelprins. Toen waren het de Broensumse vastelavondsvereniging. Ja, en toen was nog geen officiële carnaval, of was dat toen wel al? Ja, zeker. In 1936 is de Broensumer Narren opgericht, de eerste carnavalsvereniging van Broensum. En in 1939 is dat veranderd in de Broensumse vastelavondsvereniging, die na de oorlog weer opgesteld is. En in 1948 is het toen de Sterenbach geworden. Ja, en de Sterenbach is ook wel een begrip hier in Broensum. Dat wordt toch zo vlak na de krieg. Ja, de eerste roerselen, zou ik maar zeggen, ja, van de Broensumse carnaval. Hè? Het is nog sterker rijden als ze met nu alles voordat we met de historie bezig waren. Toen dacht iedereen, die oude carnavalsvereniging, dat is de Sterenbach. Maar er waren nog de Broensumer Narren en de Broensumse vastelavondsvereniging vuur. Maar het is wel doorgegroeid naar de Sterenbach. En dat kunt ook, en dan wil ik toch wel even verwijzen met datgene wat we aan het doen zijn. Omdat er te weinig geschiedschrijving wordt, leggen we hier dit nu vast. En misschien dat over 100 jaar eens naar deze film is aan het kijken. En dan zegt van, potverdomme nu toe. Die hebben toch een grote carnavalsgeschiedenis hier in Broensum gehad. Want dat carnaval, hoe kunt je eigenlijk vandaan? Nou, er zijn er verhalen bekend van uit Mesopotamië, uit Egypte. En moesten pakken in feest met het omkeringsritueel. En met omkeringsritueel bedoel ik dat de slaaf wordt vroeger koning en de koning wordt kijk, slaaf. hier heb je Tijmen Ruuters, is de jeugdprins geweest bij het KOK. Ja, ga doen. Maar het omkeringsritueel, en dat is de carnaval ook, want verdomd,
immers op de hoge troon hijsen als prins en daar wordt er gekeken. Terwijl de notabelen, daar wordt tegen geschand. Eigenlijk doet het nog de vinger op de zere plek liggen in de maatschappij. Hè? En een beetje in het belachelijke trekken, hè? Ja. Ja, met name de overigheid eens even op de punt zitten. De garde, de jeugdgarde is dat geloof ik van de Streupers, hè? Dat worden streupers. Dat waren de Streupers, ja. Weet ze wel dat ze vroeger in Kullen een heldcarnaval houden en geen prins? Ja, Die mochten dat niet prins noemen. Die noemden dat toen held. En wie de Frans-Duitse oorlog 1871 is geweest, er waren zoveel helden gesneuveld dat ze het niet meer dorsten om heldcarnaval te zeggen. En toen wordt het prinscarnaval. ik heb dat eens een keer uitgezocht in het verlengde van het draaigesturen. En toen ben ik dus inderdaad ook via Google en dergelijke ben ik er ook opgekomen dat dat heldcarnaval wordt en veranderd is in, ja, je ziet wat ze toen ook aan creatieve wagens koos maken. Hè. Dat is... Dat gebeurde zeker van alles. Hè. Toen waren er ook plaats, op een gegeven moment waren er plaats voor te boeren naar de hand beneden. En toen is die carnavalsloods ontstangen, hè, die op de Boerberg ligt. Dat is ook weer van alles mogelijk. Ja, vuurrijden voor de gemeenteloods. Hè. Maar dat wordt toch Ja, wel het oude politiebureau was ja, het, hè? Ja. het wordt toch wel beperkt, hè, wat Ja. ze dat kost. Ja, dan koos ze maar 1 of 2 wagens. Ik geloof dat er eigenlijk met de wagen van de stadsprint in mocht De storen. wagen van de stadsprins, dat mocht van januari tot carnaval, mocht hij dat rechtdoor en dan kostte ze wel een boer. Ja, En ik weet dat via met de brekkenbakkers wel eens geboet hebben. Die beginnen gewoon achter in de gaard. En dan wordt er een stukje roede geschroefd en naar de rand weer neergezet. En dat wordt een eerlijn. ik val die even in de rij, want toen heb je een schitterend verhaal van de Zeenplekkers. Het had dan niks met Boonsum te maken, maar de Zeenplekkers zijn ook altijd bij ons. Daar heb ze een schitterend verhaal van. Ja, die hebben ze een keer, en of het de Zeenplekkers zelf worden of een groep in Makelbek, dat zou ook nog kunnen. Maar je hebt Kijk, we hebben even kijken nu naar de Blauwe Schuut. Die zal, vandaag zal die eigenlijk door Boonsum zijn gekomen. Hè. die zou vrede door Broensum zijn gekomen, ja. Want die komt dan... Ja, vrienden. Ja. Inderdaad. Ja. Er is een verschil tussen opnemen en uitzenden. Hè. Ja, precies. Maar dat verhaal van Makelbek, er worden een groep in een wagen geboet. En die worden boeten in een shop. Die een boeren boeien, een open shop. En die boeden en die willen naar boete varen. En toen worden dingen, de vuren de balk, dan wordt er leeg. Hebben ze de gooit moeten uitgraven om de wagen uit de shop te krijgen. Mensen, zal dat nu nog niet gebeuren, denk ze? Gegarandeerd. Nee, wat we hebben nu ook op de Boerberg, hè. Daar hebben we hier in ieder geval 2 loodsen staan, hè. Ja. Ja. Dat is ook zo de koelkop. De koelkop te water laten, dat is ook nog zo'n ritueel geweest. Ja. Nou, dat wordt die carnavalsdrientje geworden, hè. Ja, ze had verschillende dingen gehad. Ook de halve haan oplaten, een kameel oplaten, een brik Ja. oplaten. Dat is van alles door de jaren Ja, heen dat gebeurd. wordt... Maar weet ze wat helemaal is gebleven? Vanaf 88. De carnavalsdijzig, het grote tref op de oude maan. Georganiseerd door Pieter Rosselaars. Dat Klopt toch, hè? Ja. Ja, ik mocht hier toch rustig wel een veer in de voet steken. Ja, want... Nee, te veel, want ik zit nooit slecht. Nee, ja. Samen als de carnavalsmis, maar dan komen we dadelijk, zien we er ook nog wel een paar foto's van Sadie Tour. Ja, heel kleurrijk. Dat is Krauweliewicz. Krauweliewicz, ja. De jeugdprins uit de 50er jaren die een geweldige lange optocht moesten lopen. Als dat nu zou gebeuren, de kinderlevens te veel af. Ja, maar die trokken vanaf de Durpstraat, de Maastrichterstraat, de Trichterweg naar Rijbeek. Van daaruit gingen ze linksaf de Karel Doormenstraat naar Onger. En dan over de Prins Hendriklaan, Ganspis, Ongerige Dorp en dan Durpstraat, Kerkstraat, ontdinding op het Lindeplein. Ja, dat zijn toch 6, 7 kilometer. Dat is precies zoals ik zeg, dat voor kindermishandelingen. Ja. Maar we hebben, moet ik wel even zeggen, even uit de school klappen, we hebben hier Peter Gommans hebben we hier ook bij ons zitten. En die had dat wel eens gelopen. Maar hij zei, ik keek daar niet echt naar uit. Nee, dat zal zeker niet. Dat wordt een mega optocht daar. Ja. Maar dat gebeurde dus al in die 50er jaren. Hè. Dat is er toch wel vastelovend al door de Roerberg afgedreven. Hè. Zeg dat. Tussen de Ja, tier dat van kan toen je maar en zeggen. nu. Ja, de dialectmis hè, is ondertussen ook geadopteerd door de carnavalsraad. Hè. Ja, is een onderdeel van de carnavalsraad.
Doe best wel met begost met een paar mensen. Met bestuur ben ik met begost bestuur. aan kerk in het. In de 80. Dit is ook 80, zeldzaam, was ze door juist ook zeggen. Dit overigens, dit is Gerard, Prins Gerard met, wie is er? Helene van Met ja, Helene. Lane. Ja, Helene Hendricks. Ja, En die carnavalsmessen hebben voor nu andere bakkers werkgroep bij de carnavalsraad. Zodat het goed verankerd is, want de lieden die er nu mee bezig zijn en als ze daarmee moeten stoppen, dat het toch vuurtvang vindt. Dat het verankerd is in de Broensumse vastelavond. Want die plek had het echt wel verdeeld. Ik kwam in de Prinsenwagen. of nee toch? Ja, ik moet heel eerlijk zijn, Willy, ik heb in de Prinsenwagen weer echt bewonderd. 1988 liep. Ja, en dat was 84. Oh ja, toen was een jaar nog mee. Klopt inderdaad. Het wordt een verenpracht. Toen in de Brunehal. Die waren die zettingen. Zijn in de 70 jaren gewerkt. Kijk, zie je dat nog? Een paar grote zettingen. Die door de carnavalsraad. En dan wordt de paardenorde uitgereid. Dat was ook is ook pas in 1970 bewust daar. Hè? Ja, die is er. De eerste wordt toen, ik geloof in de geestelijke woorden. Hazenvoet. Ja, dat is ook de ramp, hè, de rector. Ja, rector van Rumpen is ook het Hazenvoetpad. Ja. Ja. Ook de wagen van 1994 was de Pauwenwagen van Heilehoeks. Heilehoeks wat in Stadspad. Ja, maar als het hebt over de parelorde, dat bestaat nog altijd. Hè. Elk jaar werd een die zich verdienstelijk had gemaakt in carnaval, op cultureel gebied, maatschappelijk gebied. Humoristisch had uitgedragen. Ja, werd hij met de parelorde versierd. Hè. Ja, dus het was zo'n een kerkhoor. De Zwarte Kater en de Orde van Schiller en de Laaf. Ja. En heerlijk kent dat met de lachende ezel. Ja, hebben we weer de Van de parelorde. vierde parelorde. Ja. Natuurlijk. Dat was Ja, de kamer. dat is zeker 83, ja. Ja, en daar hebben ook heel veel verenigingen aan deelgenomen. In principe zijn door de Bronsheimers vandaag de eerste dagen daarbij betrokken. Samen met de carnavalsvereniging, de Klotskoop natuurlijk. Ja. En ze dingen nog altijd met. Het wordt nog altijd met die twee verenigingen ondertussen had. Guster gewoon het beter. Nee. Dat is gewoon het goed. Sorry, Guster gewoon het hoort. Die hebben afscheid genomen. Ja, en nu zijn die club uit Chelevent. Chanticoer. Uit Chanticoer, die komen er ook regelmatig. Ja, nee, elk jaar. Hè. Ja, zijn toch 2 jaar geweest. Dit jaar is geen carnavalsmis. Ja. Ja, de burgemeester Quint komt ze ook overal tegen. Hij is ook een paar jaar even hier geweest. Ja, een paar jaar. Ik dacht 15 jaar, 15, 16 jaar. Die is 24 jaar. Ja. Van 48 Ah, plus ja. 273. 273. Ja, ja, dat klopt als het zo zegt. Dat is een krauwelen weer, een De krauwelen. krauwelkes, ja. Ja, Dat dus, is toch zo. Maar iets wat mij opvalt de laatste jaren, dat er veel lui zijn die families, grote verenigingen die zich bijeenpakken en een fijn pakje maken voor de vaste laven. En dan gaan ze met de kinderoptocht met en dan gaan ze met de grote optocht met. Dus weer een ganz andere vorm van vaste laven beleven als de lui die in de verenigingen zitten en het s'avonds op stap komt. Hè. nou, er zijn er genoeg bij die een aantal optochten bezoeken. Want Ja. ik weet dat op de grote optocht op Mondig, ja, dat er s'morgens aan lui in Trijbeek ook in de optocht heeft metgelopen. En daar trekt de optocht om 10 Dat is de uur. oudste foto, wat ze net zo voor de oudste foto van vaste laven in Broensen. Oké. Dat wordt de raad van 11 van de Broense Managers die in 1936 opgericht zijn. We hebben die foto een paar keer zijn langskomen. Ja. Dat is een historisch document. Ja, maar als je naar deze foto's kijkt, dat is ook de vokst, hè. Dat wordt de vorst van dit. Dat, ja, Gewoon rood van de sterrenbak die toen erin Ja. wordt. ja, dat wordt de naam, hè. Dat coronarood. Die vonden ook dat ze elk jaar een eigen of nee, niet een eigen, de stadsprins moesten benoemen. Uiteindelijk is dat ook de carnavalsrood uit ontstaan, hè. Nou, de sterrenbak wil proberen zijn macht te handhaven. En die hebben toen de carnavalsrood met opgericht. En eigenlijk hebben die geprobeerd om door... Dit wordt de eerste prins, hè. dat was Mathaus. Dat wordt het nooit. Ja, Die hebben geprobeerd om door met de sterrenbak om een greep te houden, maar dat is hem niet gelukt. ja.
En toen zijn ze in 1958 begonnen met het op toebeurt benoemen van je stadsprins. En de eerste stadsprins van Broensum, dat had titel erop. Elkaar, nee. Dat was Jacob Voorlens. Maar dat was niet in 68. 58? Ja, dus is 68. Oh, sorry, Even corrigeren. 58 geworden. Want ik weet dat in 59, het jaar daarna, was Noon Smeets de volgende stadsprins van de Klotscup. Ja, toen deed ze dat maar op toebeurt. Ja. Ja, ik weet dat de Klotscup toen nog gaat uit. Dit is ook een historische foto, hè, wat voor u zongen. Dat wordt een complete carnavalswoord, hè, van weet ik hoeveel jaar, tientallen jaren geleden. Ik denk dat er ongeveer... Hey, heb ze wel Hazenvoet zoog ze door, en Polonaise en Quint achter de maan. En dit duo, ja, onvergetelijk. Dat wordt oud-president Jacob Voorlens en de nieuwe president. Met de was dat toen nog niet, dat was wie Reusler. Ja, klopt hè. Dat was 3 jaar daarna. Ja, toen was jij het haasje, wie dat ze zeggen. Dit is ook mooi. Ja. Tijdens het onderzoek wat we hier hebben gedaan, zijn we erachter gekomen dat hier in Broensum de eerste vrouwelijke carnavalsvereniging in Europa. Ja, Ja, er was wel eerder een vrouwelijke carnavalsvereniging, maar de eerste die aangesloten wordt bij de NEG, ja. Europese de naam. Europese gezelschap. ja, Ook een pareldrager, carnaval kneppenberg. ja, als je gaat doen is in Broensum, dan worden we elkaar ook regelmatig. Hè. Maar die schravenleren, hoe dat ze zich noemen, ja, dat wordt toch een koppel dames, dat kan ik je vertellen. Als die opkomen, dan wordt het en en die kregen van alle kanten ze een complimenten. En de versiertrucs moeten door even op losgelaten. Ja. De 11 jaar hebben die toch wel een flinke rol gespeeld. Ja, er is Mia Dromers met haar man, zit de oprichters van de Schraven. Ja, en Mia is naderhand ook de president geworden. Dat wordt van Mees, dat is in elke carnavalsoptocht is dat erbij geweest. Ik weet dat vorig jaar, want toen had Karen hem nog geïnterviewd. Ja, ik geloof dat het 33 keer wordt. Of de Koek op de waterleiding. dat wordt de koek op, ja. Carnaval, en hier heb ze weer Pieter Kolen als prins. We ze samen met Hoogland Blauw Zuid de bemanningen inspecteren. Hè? Dat gebeurt allemaal. Oké, Die van Zuid afkomen en moet En door, dat is ook de wacht geïnspecteerd worden. ja. Die kregen dus niet de Zuid van. En dat was ook niet van Vasselov, die kregen. De kwak, of de vrede die inmiddels al niet meer acteert, hè? Van 1984. Ja, dat wordt eigenlijk ook de vereniging van Jan Heijnen. Ja. De kwakken. Al het vuur zijn Niet- door carnavalswoord, hè? Niet vergeten, Ed Teunissen, want aan Ed hebben we hier, met deze film hebben we ook heel erg uit te danken. En ik wil hem toch wel even apart bedanken hiervoor. Ed, we hebben goed in best gedaan en we komen er zeker op terug. De Hassemas prins, Dat wordt Edje. En hier zijn voor Ben Velraas voor. door een icoon, hè? Mevrouw Frankenthal, Ilse Frankenthal. Van het VVV-kantoor. Ja. Ja, het bibliotheekje wat er wordt. Die had een standbeeld uit het gebied gestorven. Maar ook pareldraagster van Broensum. Ja, ook heel vroeg. Hè. Dus dat is president en chef Klaus is prins, stadsprins. Ja, een neef van ik. Ja. Ja, ik zeg op Bendels. Oud vuurzetter van de stad. En dit is ook een Super Rademacher. Ja, de arme papa. Dat stotterde dat verrekte maar zingen dat kostte. Ja, wat eigenlijk te gek hè. Ik heb, op de koel heb ik met Tajoep samengewerkt. En als ik met hem kalde word, aan het stotteren, maar we dingen hem samen zingen. En dan ging het echt vloeiend hè. Dat hebben ze echt. Ja. De kwakers. De kwakers, ja. En naderhand zijn door de bronzijners uitgestangen. En daar heb ik dan 23 jaar bij gezongen. Dit is in het gemeentehuis, hè. Dat dacht ik ook, hè. En dit is weer in de Bruna. Ja, de Runa Hall. Van Huub Bouwman zie je ook op foto's, hè. Ja, we houden de carnaval. Dat wordt een rasechte.
Ja. Hier gelijk bij de Schreupers, hè. Ja. Maar dit is niet meer met de grote optocht mislukken. Nee. Nee. Je hebt die in zich middag nog altijd, hè? Ja, we hebben een eerlijk gemaakt bij de Brekkenbakjes en dan ben ik het met z'n 2 jaar dan af en toe is metgegaan en ook niet te veel. Dat is de familie. Prense familie is ook een uniek gebeuren in Broens. Dat hebben we nog nooit gewerkt, de ganse familie Prens. Ken je jeugdprins en Prinsenpaar en de ouders Prinsenpaar? En in welke vereniging was De dat? Brekkenbakjes. Wie de Brekken? Oké. Oh, Ja, afgelopen jaar. zo. Ja, dat viel ook wel op in de optochten. En we hebben het dus straks even moeten de film hebben we dat over gehad. Dat er toch steeds meer gezamenlijk. Hier heb je Quint weer achter de rector. Sjaak Renaat van Charlotte KOK. Ja, de oprichting die worden van de oprichting KOK. Hè? Ja. Maar wat ik wil zeggen, hier, dat is ook een soort familie. Je zit ook familie Gommans zit hier, hè? Jansen. Ja, Peter, dat wordt toch zo, hè? Dit zijn de Brekkenwoorden, dat. Ja, dan hoef ik niet meer vuur te zijn. Dat wordt Mini Willy nerven. Dit zijn toch prachtige groepen, hè? Het is toch mooi, dat geeft de optocht zoveel kleur en zoveel inhoud. Dat bedoel Dat ik. als ik het alleen moet hebben voor de carnavalsvereniging, dan houden we een optocht van 5 minuten. Die Hè? foto was juist zo, dat waren wielduikers met paardduikers. En hier heb je weer een, De heerboer, hè? de Heerboer 1980. Ja, met Rinus Delhey, daar gaat het momenteel niet echt goed met. Nee. Maar hij volgt wel nog altijd de carnavalsactiviteiten. En, ja, hier heb je weer de prinsenreceptie. Harry Nouts, ja, dat is eigenlijk ook best wel een icoon in de Oensumse Klotscup, hè. Harry, daar had ook ontiegelijk veel deuren had hij mitgelopen en mitgeorganiseerd. Hij was toen dat hij een van de initiatiefnemers bij het prinsenschap van Mich, laten we zeggen, in 1983. Maar er is ook zo nog een ander kerkje op die foto, hoor. Met zo'n snuitje, zo'n kleding, met Oh, zo'n tekstje. het opa Funske geworden. Ja. Ja. Dat vond ik ook een echt. Als ze een kulle hadden gezet, dan zag ze een originaal. Dat is, ja, dat ben ik dan ook samen met Jan Schrie op de avond dat ik geproclameerd wordt. Ja, hebben we hier nog opgetrokken als de wegwever van de Langeberg. Ja, en dit was ook toen Sleutelbedrag. de sleuteloverdag. En wist dat? Jo van Egen. Ja, wat dat ook. Ja. Ja. Ja, dat had ook veel betekend voor de heemkunde. Hè. Ja. Jo, dat had... Maar dat is Jo ook Buterin, hoor. Ja, dit droeg altijd op met de parelorde, hè. Nou, bij de paal weet ik niet. Dat is Ja, wel dat- Ton Jorna gewerkt. Ik ben bij de koelkebal had er wel op getrokken. Als serveurske. Ik moet even zeggen, want ik heb je Arthurissen heb ik benoemd. Maar we hebben natuurlijk ook wel wat foto's van de heemkunde. En ja, ze zijn niet meteen herkenbaar, want we hebben de foto's natuurlijk door moord gemaakt van de film. Dus niet direct te zien. Maar we willen die club natuurlijk niet onvermeld worden. En natuurlijk ook willen dat ik zelf ook dit dus van die heemkunde. Ja, en dus ook heel veel kunnen vertellen over dat. En hier is toch weer, ik heb bekende die, hè, met Jan Heijnen en Ben Velder. Ja. Ja, dit is ook een... we hebben dan vrijdagmiddag hebben we hem gezien, hè, op onze grote buitengewone binnenzitting. Dat was Victor Hendricks. Ja. Met Brekkenprins. Ja, Otto, hè. Ootje. Dat is weer Arnold, ja, dat is een aangewaaide woord dat, hè. Ja, nou, laten we de geschiedenis weer een beetje oppakken. Ja, want heb je het idee dat de carnaval, ja, dat hij zo langzamerhand, ja, ik durf het wel niet te zeggen, maar aan het verloederen is en dat er andere dingen voor in de plaats komen.
Er is zeker een veranderen. Wat ze nu veel zien, dat het partygehalte, als ik het zo mag nemen, is te groot. En het spel van prinsen en prinsessen en het rollenspel, wat in de vasteloven, dus zo een die- omkeuringsrituelen wat iedereen verlaten Ja. hebben, dat gaat een beetje droog. En nu hebben we weinig aandacht meer voor het gesproken woord, wat er ook in heen huurt. Natuurlijk, koning carnaval. Ja, en, die foto was juist zo, dat hij echt alles te maken met een oude wieverbal. Die stond al lang niet meer, dat waren toch dingen hoe dat we hier gingen uitkijken. Ja, Maar dus, ja, nu moesten wel het partygehalte is goed, maar wat de verenigingen door niet aan geen huur aan geloven, zou ze het publiek verlezen. Dus het is de kunst om binnen de hele vastelavondsviering op een klein stukje de ouderwetse vastelavond levend te houden, zodat het niet verloren gaat. Want eens weg is voor immer weg. ja, dat is het jammer, want ik heb af en toe aan de neem staat grote, dat apart. Het is een viering met een hoog partygehalte. Ik heb af en toe het idee dat ze de carnavalsvieringen, zo dat die momenteel weer uitgevoerd in alle dorpen en steden, dat ze hetzelfde in de zomer konden doen. Ja, want de muziek, dat kon ze overal gebruiken. Niet alleen via dagig, vuur je toch veel meer carnaval. Hè, en Nee, maar juist, Ja. en de president nog een origineel verhaal vertellen. Ik ben 11 jaar heb ik met een prins rondgerend. Ik heb niet in 2 recepties hetzelfde verhaal verteld. Maar toen luisterden we nog. Nu ben ik vorig jaar op de proclamatie geweest van de stadsprins. En daar lees je een proclamatievuur. En toen liep ik terug naar de bühne. ja, Bij de sleuteloverdracht is de ceremonie van de sleuteloverdracht was storend op de avond. ja. Het is te gek dat dat stuurt. Ja, dat is. Ik herken dat ook als president. Ik kan me herinneren dat ik ging me verdiepen in de vereniging waarin dat vanmorgen of vanmiddag naartoe gingen. En ik probeerde altijd van de actualiteit van die vereniging mee te nemen in de toespraak van de president op de receptie. Dat huurt ze niet meer, dat zus ze niet meer. Ja, ik kan me nog herinneren dat de president van de bokkerie is op hele hei. Ja, dat hij tegen mij zegt van Rijn, ik verheug me er maar op als het komt en als het begint te moelen. Hij zegt, dat is zo herkenbaar. Ja, nu steeg ik mezelf maar weer in de grot, maar het is wel zo. Daar heb ik het chance metgemaakt. Toen was Jacob Vrolijks nog president. Hij wil gewoon spreken en hij wil op het heugstje hoe hij staat. Zit in de minste was misschien 90 jaar. En dan komt een mevrouw binnen die in verwachting is met een kinderwagen. Dus één in de wagen en de tweede op komst. En hij hield toen spontaan een verhaal over wat mogelijk wordt op een hele hei die bokkerie is voor oud en jong. Ja, Dat waren echte presidenten die dat aan elkaar, zo spontaan aan elkaar kosten brengen. ja, maar Kuip hij sowieso wel een gevleugelde uitspraken. Verheen tot er straks over en ik vond dat echt een schitterende uitspraak die ik ook nog herkende, maar om hem genoeg te herhalen kan ik niet, maar dicht wel. Wat zag Kuip altijd? Van, dat hij getrouwd was. Ja? Oh, ik dacht dat ik getrouwd dat ik een vrouw kreeg. Ik was kwaad wie mijn moeder. Hè. Begin, die zoek ik mijn vader. Ja, precies. Maar daar zag ik ook tegen kerel zitten en dat was zo'n scheel. En tegen geen lippen de traan over de rug. Maar Kuip was ook een goede butterredner. Ja. Kuip was een goede butterredner. Ik kan me herinneren dat ik toen dat jaar mee in de organisatie zo van de herrenzitting in het FEM. En dat Kuip door een complete buurt had af. Ja, dat lag je hier brullen. Ja, dat kostte best wel wat. Ja. Dat is de vuurzitter van de vereniging. Jos Knubbel. Josse Club behoort het, ja. Ik dacht dat dat zou een 70 worden. Dat zou best kunnen. Ja, de hijs, en verzorgen dat juist de wafels, de hijs vroeger ze ook nog al gaat zalen, gemeenschapshuizen, die hun eigen carnavalsvereniging hebben. Hè. Daar waren ook de wafeltjes of de wafels. Ja, hè. pas op, maar de wafels waren officieel de jeugdcarnavalsvereniging van Trabik. En die gingen naar, we contacten met Heerlen, met Hoensen, met Orken.
Ze hebben bijna 33 jaar bestaan. Ja, jammer Dat eigenlijk. was echt een vereniging daar liepen ook grote bij. En die houden die mensen op te klepen, de pagina, de merkkap in de hei. Want het ging om de kinderen. Dat was echt een jeugdcarnavalsvereniging. En omdat die op Trebek op de versprong van die vergemeenten zo het oude joch met Broensum, Gebroken, Helder en Oosthoek contacten. Maar we kijken nu naar het einde van onze optocht. Ja, vorig jaar waren de streupers die de stadspunt hebben geleverd. En we kijken dadelijk tegen de voet van de Prinsenwagen op. En we hopen dat we volgend jaar toch maar een andere carnavalsmondig kunnen vieren als we dat voor dit jaar hebben gedaan. Willy, ik vond het best leuk om samen met dit verslag te doen. Brokje geschiedenis. Louis, ik hoop dat hier ook hebt geamuseerd. Ja, we hopen dat voor een stukje Broensumse vastelavond hebben kunnen vasthouden, kunnen laten zien. En we hopen dat we het ook voor het morgenslag kunnen vasthouden, want dat is ook belangrijk. Ja, Voor die oude foto's niet gekregen, hebben we nu niks meer geweten. is inderdaad zo. En ik wil er nu echt een einde aan maken. En ik wil samen met onze stadsprins een driemaal krachtig alaaf voor Broensum. Alaaf, Broensum, alaaf. Foto's Broensum, alaaf. Zo draait het leven, het is heel niks nummer. En ook vergeven, maar één ding dat bleef toch bijzonder. Zo bist de gans boven, en zo bist de onder. Reuze aan Rijnmelo, lang niet gemeten, en moet niet vergeten, lang niet verloren. Reuze aan Rijnmelo, en nog niet zweven, want zo is het leven. Reuze aan, dan blijft nog door. Zonder zeurigheid, niks in het leven. Zo bist je gelukkig, en ik zit er tegen. Constant maar in, laat alles bij je. Van boven naar onder, het rad gaat weer draaien. Reuze aan Rijnmelo, laat niet gemeten, en moet niet vergeten, maar niet verloren. Reuze aan Rijnmelo, en laat niet zweven, want zo is het leven. Reuze aan, dan blijft nog door. Op die heb ik lang gewacht, heel veel jaren van mijn leven. En ik had nooit meer gedacht dat ik dit nog zou beleven. Die keek me aan en toen wist ik, dit is de man voor het leven. Die is de boeren voor mij, ik wil aan die mijn leven geven. In den hemel, in den hemel, in den hemel voel ik mich met tief. Ja, ik voel mich in den hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht.
noch het Glück, komm ich dich tegen. Die droom schat om de bar, waar schat verlegen. Ik war al gauw op dich verliefd, dat wil ik weten. Ik zag, stel tegen dich, blijf maar bij mij. De nacht is nog zo lang, kom in mijn armen, tot ik dich eens voorbij en eens ga verwijlen. Als ik dich zing, dan voel ik mich in de hemel. De nacht wil ik met dich gelukkig zien. Ben zo verliefd, hartstikke verliefd. Als ik dich zing, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Schenkske had en schat last van de hitte, daarom zat hij zich aan het buffet. Daar kwam Maria neven hem zitten, en heel zacht kom kind drinkt die gent meer. Ze zag ja en ze knipperde even, met de ogen zo zwart als de nacht. Toen begon mich dat Schenkske te beven, en hier zag dat ik moet gedaan. Ik ben zo verliefd, hartstikke verliefd. Als ik dich zing, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd, ik ben zo verliefd, hartstikke verliefd. Als ik dich zing, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Jaren later kwam ich hem eens tegen, en zijn Maria leep aan zijn hand. Ze had wel kindertjes van hem gekregen, en zijn hart stond nog altijd in brand. Want zijn Maria bleef naar hem loeren, met de ogen zo zwart als de nacht. Dan was Schenkske weer over zijn toeren, als ze stelkens tegen hem zag. Ik ben zo verliefd, hartstikke verliefd. Als ik dich zing, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo Er draait de ganse dag, dat raakt mij in het rond. De bel is klinken daar, de leuk kon op en neer.
Het centenbekske rammelt met op de muziek. Hij stieg een kwartje erin, des vult hij ziet zo riek. Hij is zo trots erop dat hij die erg al heet. En iedereen die langskomt zingt dit lied. Hier is de leugelman, krijgt noes genoeg te vaar. Hier draait de ganse dag, dat raakt mij in het rond. De velkens klinken daar, de leugen op en neer. En al die trommeltjes, die geven het ritme weer. Ik zing vandaag het hoogste lied, want na mijn werk kan ik niet. Ik ga eens lekker uit de bol en maak plezier en heel veel lol. Want vandaag is zo'n dag, tot alles weer een smaak. Het leven is een feest en altijd al geweest. Ja, ik heb mezelf beloofd, dit munt me geen af. Voor mij wordt het vandaag de schoonste dag. Tot ik dan de stad in ga, dan ik mijn schoonste pekske aan. Kom ik dan in de café in, dan roep ik heel al shottens in. Want vandaag is zo'n dag, tot alles weer een smaak. Het leven is een feest en altijd al geweest. Ja, ik heb mezelf beloofd, dit munt me geen af. Voor mij wordt het vandaag de schoonste dag. Want ik zoek Alle werelds vastelovensneske, dat is het schoonste levensleske. Dus alles niet is dat al van kinds af aan. Het zit er in het motto, het vergoten tegenaan. Veel alle werelds vastelovensneske, dat is het schoonste levensleske. Veel vliegen op en af, met serpentines en zoemie. Gans Limburg wordt bedolven, onder vastelovensneeuw. De vogeltjes beginnen bij de eerste lentestraal, met veer al bij het klinken van de vastelovenstal. Weer slepen dan met roet geen groen, forceren straat en plein. Van noord tot zuid, het is eigen luid, verhuren toch bier. Veer alle werelds vastelovensneske, dat is het schoonste levensleske. Dus alles niet dus dat al van kinds af aan. Het zit er in het motto, het vergoten tegenaan. Veer alle werelds vastelovensneske, dat is het schoonste levensleske. Veer vliegen op en af, met serpentines en zoemie. Gans Limburg wordt bedolven, onder vastelovensneeuw. In Limburg ben ik geboren, en in mijn landje word ik groot. In Limburg heb ik gezworen, bloos ik ten nesten als een hoed. Wat die ook ter wereld zag, dat het beveer in Limburg
lekker pintjes. In Griekenland steden labyrint. Lekker eten, dat hebben de Chinezen. De Italianen temperament. De Zweden kinderen pronken met hun zang en getal. Met de Limburger heet dat allemaal. In Limburg ben ik geboren. En in Milensje word ik groot. In Limburg heb ik gezworen. Bloos ik de lesten als een goed. Wat ik ook ter wereld zocht, dat hebben veren Limburg ook. Daar ben ik heen geboren en blief tot minen. Ich bin der Erste, der het Mooswiep op Zuid hangen. Ich bin der Letzte, der den Ostbezirk bedient. Ich will der Schönste sein mit roodje grüne Hangen. Die 3 Tag van het jaar heb ich mich wel verdient. Ich will den Erste, Tweede, Derde Dag genieten. Alsof het meine allerletzte is. In de schoenste staat de vogel op de scheten. Dat is het beste wat mij overkomen is. Ik ben de Eerste die het Mooswiep op Zuid hangen. Ik ben de Beste die de Oostbezirk bedient. Ik wil de schoonste zijn met roodje groen behangen. Die 3 Tag van het jaar heb ik mich wel verdiend. Ich will den Erste, Tweede, Derde Dag genieten. Alsof het meine allerletzte is. In de schoenste staat de vogel op de scheten. Dat is het beste wat mij overkomen is. Maar met die dag zien weer opstaan. Al nu van straat of aan de taal. Verlaten is niet kinderen en ze kriegen is niet klein. Al hebben weer de avondtijd gaat meuten met de steen. Maar met die dag zien weer opstaan. Al nu van straat of aan de taal. Wie vroeger was de Lavenveld, wie later in de nacht. Bericht door mine Schat naar huis gebracht. Ik weet nog in mijn jeugd toen met die vroege carnaval. Dat is nu alweer zoveel jaar geleden. Niet vergeten zeggen met toen merkte ze al. Tot Sinterklaas gaat minder had gereden. Met Kerstmis en nieuwjaar wordt wel de tafel opgesierd. Maar wat voor auto wordt niet overdreven. De opruiming, daar wordt dat jaar niet van geprofiteerd. Want pa wou hem met carnaval ingeven. En toch had hij gelijk. Heel zat veel zien niet riek, maar met die dag zien weer opstaan. Al nu voor straat of aan de taal. Veel laten is niet kinderen en ze kriegen is niet klein. Al hebben veel de avondtijd gaat meuten met de spijn. Maar met die dag zien weer opstaan. Al nu voor straat of aan de taal. Wie vroeger was de Lavenveld, wie later in de nacht. Bericht door mine Schat naar huis gebracht. Want met die dag zien weer opstaan. Al nu voor straat of aan de taal.
Even lekker springen. Alle energie moet gooien. Want dit zo'n gas geven. 1, 3, go!
wo die Isar fließt, kenn ich mich aus, weil das die Heimat ist, die mich gefällt. Mein liebes Hier zijn ze. Ze willen snel naar voren. Samen met hen eigenlijk de 16 minuten.
van het leven. Laat de zon in hart, schijnt over iedereen en doet mij leven. Dus geniet van het leven.
kijken als het oorlog klinkt. Wij zien de vaste lopen als een grootjes heen. Geest met de leven, paard tot aan de kant. Alles zijn nog iedereen, zien we van Hollandse mensen vastijn. Onze broeder is vandaag zondag dat we nog één keer horen gaan. Van dag en dag, tegen ons en over die duivel die is geslagen. Van alle joying en verwachten de
Door de Guren Bronsum op 6 maart 2016, hoofdvaste hier in Limburg. Bronsum, Allah, Prins Edwin Rieste, Allah, Vuurkluren Rebels, Allah. Marianne aan de loon. Ons vrouw die zit thuis op de bank, die heeft het toch niet door. Ik ga is het niet, want ik stel me netjes voor. Ik pak ze stevig vast en zakjes lekker door. Ik zie ze links, ik zie ze rechts. De ene
Later of niet, want god, man, een tune.